Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland op deze zaterdag de 25 juni. En we beginnen eerst met het nieuws van vandaag. Inwoners van de gemeente Hulst zijn gisteravond en vannacht opgeschrikt door wateroverlast vanwege zware regenval. Verschillende straten in de gemeente stonden blank. Veiligheidsregio Zeeland heeft onder meer meldingen gekregen uit Hulst en Sint-Jansteen. De brandweer en de gemeente zijn aan de slag gegaan om de wateroverlast te lijf te gaan. 3, 2, 1, start! Zeeuwse reservisten oefenden vandaag rond het Viersemeer. De pakweg 80 reservemilitairen moesten onder meer als teams sportieve uitdagingen aangaan. En zoals je bij deze oefening kunt zien is dat ook een beetje gestoeld op Kamp van Koningsbrugge. Iedereen heeft een goed idee en samen moet de groep gewoon een sterk geheel vormen. Op de tijd! De oorlog aan de randen van Europa betekent voor de reserves niet zozeer een verandering van functioneren. Maar sergeant-majoor Burgs merkt wel iets anders. Bij wervingen en selectie van mensen die bij ons nieuw willen binnenkomen merken we wel dat het meespeelt. Dat het ze meer triggert om toch te kijken van het lijkt me leuk om ook reservist te zijn. En ik zie nu eigenlijk hoe hard dat nodig is. En dat is goed, want de Zeeuwse reserves kunnen wel wat aanvulling gebruiken. Dus mensen die nog tijd over hebben en denken, nou ik vind het leuk. Het lijkt mij leuk om sportief bezig te zijn en in een team. Die kunnen zeker bij ons zich aanmelden. Ja, klaar! Los! Meneer, mag ik u even wat vragen? Wat heeft u nou voor moois meegebracht? De fiets. Stond hij in de weg thuis? Ja, is onderweg. Want iemand in de buurt die wou een hebben, maar ja, die kwam er nog steeds niet om. Ik dacht, ik las in de krant. Ik dacht, dan breek ik maar hier zo heen. Bij het Leger des Heils in Sint Maartensdijk kon je vandaag je oude fiets inleveren. Op initiatief van Stichting Leergeld Oosterschelde-regio, het ANWB Kinderfietsenplan en AFAC fietsinzamelingsacties worden de fietsen opgeknapt en gedoneerd aan Zeeuwse kinderen uit minder bedeelde gezinnen. Wij zijn van mening dat ieder kind een fiets verdient. Als je namelijk geen fiets hebt, dan kun je soms niet meedoen op school. Of je kan niet naar de sportclub fietsen. Of je kunt niet naar vriendjes gaan die iets verder weg wonen. Dus je bent niet zo flexibel en ook niet zelfstandig als je geen fiets hebt. Jaarlijks zorgt de organisatie dat er zo'n 200 fietsen bij Zeeuwse kinderen terechtkomen. Ook naast de inzameldagen kunnen de fietsen bij de organisatie worden ingeleverd. Grote opluchting bij eigenaren van attracties in Zeeland. Ze draaien weer volop. Deze herrie zo, dan leeft het, dan bruist het, daar werkt door, dat is positieve energie. Wat vind je leuk hier in de speeltuin? Nou, alles. De dagjesmensen weten hen weer te vinden en niet te vergeten, de scholen gaan weer op schoolreisje. Heel belangrijk voor attracties in Zeeland. We hebben nu 2 jaar en ook gemerkt, geen schoolreisjes en ook geen nieuwe mensen, nieuwe aanwas. En dat is ook tussen haakjes reclame. Als ze op een schoolreisje komen, dan is het in één keer, daar is het leuk, dus daar gaan we nog meer naartoe. Sommige kinderen zijn al 2 jaar niet op schoolreisje gegaan. Hoe vind je het hier? Leuk. Waarom? Nou, omdat we hier lekker kunnen spelen. Deze ondernemer kan nog niet zeggen hoe groot de financiële impact van corona ook dit jaar nog zal zijn. Maar één ding heeft hij er wel aan overgehouden. Hij plant het aantal bezoeken op de speelboerderij minder vol. En dat merken we, dat aan de mensen toch nog wat meer ruimte houden, dat ze dat wel willen. Dat is er in ieder geval van overgebleven. Museum Veren organiseert naast de bestaande exposities deze zomer ook regelmatig vaartochten op het Viersemeer. De boottocht houdt in dat je via het museum een ticket koopt. En je stapt aan boord van een prachtig authentiek zeilschip. En je ziet Veren vanaf de waterkant. En dat is misschien hoe het hoort als oud-havenstad. Museum Veren werkt samen met Stichting Behoud Hoogaars. En daar is de stichting erg blij mee. Ik denk dat het de combinatie voor een bezoek aan het museum aantrekkelijk maakt. En voor ons is het leuk om gasten te hebben en het geeft ook bekendheid aan onze stichting en aan de schepen. Dat het museum heeft gekozen om de tocht te organiseren met een hoogaars is een bewuste keuze. Het is toch wel een meerwaarde dat je op een authentiek Zeeuws zeilschip zit. Het zijn authentieke materialen, hout, metaal, touwen, een mooi zeil.
En ja, de meerwaarde is misschien ook wel dat je een handje helpt om Zeeuws erfgoed in stand te houden. Maar daarnaast vindt schipper Sjaak het ook gewoon ontzettend leuk om te doen. Ik vind het een geweldige hobby. Ik heb al heel mijn leven wat met schepen. Ik doe ook graag het onderhoud, het timmeren aan de schepen vind ik ook geweldig. Dus het is een geweldige vrije tijdsbesteding. En ook het omgaan met alle mensen is een meerwaarde. Hardloopster Monique Verschuren is er gisteravond net niet in geslaagd een nieuw Zeeuws uurrecord neer te zetten. De atleet uit Ierseke deed mee aan het Uur van Goes. Een wedstrijd waarin deelnemers in een uur tijd zoveel mogelijk meters moeten maken. Het record was al 33 jaar in handen van Hannie de Jager. En Verschuren leek lang op weg dat record uit de boeken te lopen. Monique, 25 rondjes afgelegd. En een minuut onder je schema. Na precies een uur stond er bij Verschuren 15 kilometer en 39 meter op de teller. Dat is 65 meter minder dan de Jager destijds in 1989 liep. En dus was er geen nieuw Zeeuws record. Iedereen ging mij feliciteren. Dus dan, oké, wij waren er ook wel soort van overtuigd dat het zo was. Maar zeker als iedereen je dan feliciteert, dan denk je toch dat het zo is. Nou, dan kwamen er echt veel. Ja, nee, zeker heb je het. Nee hoor, je hoeft niet ongerust te zijn. Het is echt, zit wel goed. En dan hoor je nu bij het uitlopen, komt er iemand naar je toe. Ja, je hebt het niet. Nou ja, het is wat het is. En ik heb een leuke avond gehad. Het was een rustig begin van de dag vanochtend, met vooral aan zee enkele opklaringen en landinwaarts in de loop van de ochtend een spatje regen. Dat na die wolkbreuk in Oost-Zeeuws-Vlaanderen gisteravond, daar viel 50 tot 70 mm in 2 tot 3 uur. En vanmiddag waren er meer opklaringen en dus was er wat zon. Dit is bij de Kaloot, bij Borselen. En de wolkenvelden die er waren gaven ook een mooi contrast. Maar vanavond en vannacht is het dan toch meestal bewolkt met verspreid regen. Iedereen krijgt wel wat. En 5 mm aan de regen is mogelijk, maar er zijn geen hoosbuien. Morgen is er 's ochtends nog kans op een bui met vrij veel bewolking. De middag en avond zijn droog met zonnige perioden en de bekende stapelwolken. Maximum temperatuur morgenmiddag rond 21 graden. En dan is er een matige zuid- tot zuidwestenwind. Windkracht 3 tot 4. Maandag is er ook regelmatig zon, maar er kan dan een enkele regen- of onweersbui ontstaan. Daarna zijn dinsdag en woensdag droog en vrij zonnig. Met temperaturen tot 24 graden op woensdag. Na woensdag is er kans op een enkele bui. En tot zover het korte nieuws en ook het korte weerbericht van deze zaterdag. Meer nieuws vindt u op onze site. Zometeen het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws.